Jipper? Oh, ik mag leger, ja zeker, want ik ben veel te groot voor dit soort dingen. Wat ik geleerd heb is nog beter te netwerken, maar wat ik echt geleerd heb is dat de Squalla Magister Alvinus in Snits een heel goed informeel Fries klimaat had en echt de Chinese leerlingen maar Fries verder brengt. En dat is interessant voor de interculturele communicatie. Ik ben er op 30 seconden. Wat ik echt geleerd heb, is dat in het middelbaar beroepsonderwijs nieuwe ontwikkelingsgaande binnen omgaande het broeken van Fries als viertaal binnen de opleiding voor de onderwijsassistenten, voor de zoenenzorg, voor de handel en voor de putten, boates, plakken, liedsters. Dank u wel. Ontzettend.